Ik ben 15 uur geleden vertrokken in Gent en ik ben nu in Chicago, want ik ben op weg met Davy naar Los Angeles. Hey, we hadden samen kunnen rijden vanuit Gent. We gaan naar Hollywood, want we zijn bij Q fan van Close. En jij zit dan ook nog eens toevallig het lief van de regisseur van de film die een Oscar-nominatie te pakken heeft. Friends with Benefits. Hey, krachtvoeding. Hè. Dus we hebben al heel veel rotzooi op het vliegtuig gehad en ik dacht, ik doe eens gezond een banaantje. Het is wel echt heel slecht weer. Als je aan California denkt, dan denk je aan zon en palmbomen. Palmbomen zijn er, geen zon. Dit is de famous Hollywood Boulevard, waar alles is afgesloten. Dus nu zijn ze hier nog zo de laatste dingen aan het klaarzetten. En de volledige champagne carpet, het is geen rode meer, die ligt al, is afgedekt. Maar als je dus geen ticket hebt voor de show zelf, dus als je geen celebrity bent, dan is er niks te zien. I'm here to protest that the champagne white carpet is changed back to red again. Are you still supporting us? Yes, I've heard talk. I hear Belgium, so you may win. I know. And if we don't win, we can get this one, maybe. Yes. Okay. Here we go. We zijn één dag voor de Oscars en het is al heel druk aan de Walk of Fame in Hollywood. Maar ik heb afgesproken met de twee hoofdrolspelers van Close en die zouden rond deze tijd hier ergens moeten aankomen. Ik heb er hier al eentje gevonden. Dag gestaan. Hallo. Hi. Is het plezant interviews doen of is dat niet zo leuk? Vandaag is het een beetje moeilijker omdat het, omdat het de Oscars gaan zijn. Dus is de spanning, ik ben helemaal in mijn spanning, maar plezant. Ja, en een goede trui ook. Je hebt er al eentje. Ik mag dat niet zeggen, maar eigenlijk heeft Eden die gekocht en de hele ploeg heeft hem nagedaan en is die ook gaan kopen. Ik heb die als eerste gekocht en hij heeft mij gewoon, hij is een naper, dus hij heeft dat ook gekocht. En de hele productie van Close heeft dat ook gekocht door mij. Mag geen ruzie maken, hè? Ik ben niet boos. Jawel. Ik ben niet boos. Jawel. Laat hem eens goed kijken. Draai eens rond. Prachtig. Wie hopen jullie zo tegen te komen morgen? Steven Spielberg. Austin Butler. Als je geen Oscar wint, je kunt hier in elke winkel een Oscar kopen. Daar, kijk, vlas staan er. Ik ga er eentje halen als ik er eentje geen win. Dat is voor mijn vehicule. Als ik geen auto heb, dat is mijn plaats. En dat is gewoon mijn ticket om hier te komen. Dat zijn echt die tickets voor de Oscars. Heel cool. Heel cool, ja. Kunt je dat een keer doorsturen voor mij? Zeg, veel succes, hè. Dank je wel. Goed eten. Ja. Mooie kleren aandoen. Ja. Goed schminken. Ja. Wat vind je ervan? Ja, er hangen wel zo nog wat dingetjes op. Stofjes op, of wat, ja, is niet waar? Ja, maar ja, kun je dat zien? Stofjes? Ziet dat proper? Veel stof, hè? Veel stof in LA. Ja, veel stof tot nadenken. Hey, het wordt een stoffen avond. Oh my god. Ja, het wordt zonne-avond. Jetlag of wat? Ja. Hebben jullie een beetje kunnen slapen? Ja, eigenlijk. Ik heb de beste nacht van mijn leven geslapen. Echt? Ja, zalig. Goed geslapen. Maar niet zenuwachtig of zo? Nee. Ja. Nu zijn we gewoon klaar. En dat is het engste. Gewoon niet vallen. Lady Gaga gaat gewoon komen, guys. Ja? Surprise, dat is toch... Oh my god, nee, maar... Lady Gaga, elle va chanter, hè. Ik ga echt met haar praten. Ik ga echt benen als ik het zie. Dat is geen grap. En dan, wat gaat hij zeggen? I don't know. Ik ga gewoon zeggen van... You're an icon. Zeg, Gustav, heb jij al celebs gespot? Ja. Wie? Hugh Grant. Echt? Ja, maar daarnet. Maar het is eigenlijk alles. En wat heeft hem gezegd? Niks. Hij is gewoon gestruikeld. Maar toen hadden we hem nog niet gezien. En dan zei, ja, dan zei Goedroen van ja, careful. En dan toen hij rechts stond zagen we dat dat Hugh Grant was. Dus daar van op. Wow. Hoe is het? Goed geslapen? Nee, verschrikkelijk geslapen. Echt niet geslapen zelfs. Maar ik ben ook gewoon volledig onder de adrenaline, dus ik denk gewoon alles wat er nu gebeurt, ik ga gewoon... Maar we zijn hoe dan ook trots op u, hè? Kom, ga hem halen. Ja. Kom. We gaan ervoor. Over naar Jan.